De kampioenen, Gaston Bergmans, ik weet wel dat u daar elk weekend weer naar kijkt, maar probeert u toch ook de talkshow van ROB TV in het weekend eens een keer mee te pikken. Want ook natuurlijk zit meneer André daarin elk weekend, hè, met Poescafé. Dat moesten we nog even zeggen. En ik zie u natuurlijk graag maandag terug. Siska Bruda. Zeg André, yep. Ik ben aan het rooien, hè? Ja, oh, dan haf ik je cup, hè? Ja, haf maar op, me man, want dat is zijn gezicht. Hè. Ik kan nu vragen wanneer dat wil, jong. Ja, dat is goed. Zijn we gereed? Ja, we zijn gereed. Ah, voilà. Ben je dan al moeten filmen, hier, de façade? Wat is dat, jong? Café Ponderosa. Hoe is dat? Ja, dat is. Welle, dat is dat ook nog. Ja, maar hoe is dat? Vissenhaken. Vissenhaken? Voilà. Ponderosa en vissenhaken. Oh, duif van. Kom, eerst mogen. Oeh, dat is een heel kleinkjes, hè. Kom op binnen. Het is een heel kleinkjes. Ah, nee. Zal ik de tijd uit doen? Ja, doe dat maar. Goedemorgen, mensen allemaal. André, kom maar, jong. Kom maar. Allee. Oké. We sturen direct de deur. Je gaat al direct weer gaan kussen, jongen. Laat me gewoon iets zeggen, hè. André, laat me nog iets zeggen. Kun je nog iets zeggen? Niet, jong, doet dat een keer te goed. Allee. Voilà. Allee, voilà. Drouw is genoeg, assistent. Drouw is genoeg, ja. Zeg maar, we zijn er wel voor gedaan dan voor te kussen. Ja, we zijn even de mop. En de moppentapper stoot rond een bijjaar. En dat is toevallig de kampioen van de bijjaar van Tenen. En nou, je hebt Eddy Kinaar. Eddy Kinaar is de kampioen van een bijjaar. En dan hoef je ons een stuurt laten zien dat we nog niet gezien hebben. Nog niet. Het ligt één keer op de teen. Voilà, voilà. Hup. Bravo. Eddy. Of Etienne, zeker. Etienne. Zeg, André, dan nog wel saus gehad. Eén op de teen en direct prijs. Ja, jongen. Ja. Het was dan ook al 9 keren dat met gedonnen. Ah, oké. Okay. Ja. Zeg, maar wel een verrassing doen. Ah? Ja, echt. En wat is meegebracht voor het eten vullen? Ja, bij ons. Maar pas op, ik ben niet met alles content, hè. Toch geen buitenram of zo, nee. Nee. Het is buiten. Ja? Ah, wel. Moet kijken, hè. Een snacksje? Ja, moet kijken. Dat heb ik al meneer gedaan. Als ik krijg, moet dat... Ja, mooi, lastig. We zijn hier aan Vitesse, hè. Zuid eigenlijk, jongens. Zuid, man. Goed, en heren, een buitenram met margarine. Hé, hey André, dat is wel iets chic, hè, jong. Ja. Dan gaat het allemaal een arm op, jong. Magnifiek. Toen nog geen gat, ja, zeg eens? Blijf eraf. Dat is zelfs. We gaan eerst hem opduinen. Ja, man, dat is moeilijk, Etienne, hè. Gaat voldoende kunnen oppassen en voor de mop die ik ga brengen? Ja, wel. Maar wel, ze worden nog echt content. Ik zou zeggen, stilte, met roe en actie. Oké, dat is een koppel jaren geleden, hè, dat Truis van Muizen kwam eraf. En op een zeker moment vertrekt de akkoord van Truis naar de grote Met van Tenen. En op de naschotse Stiebig wordt er in één keer een klaar kwartje baten geschopt op een naas. Och, arme. Dat valt recht voor de neus van de grote kwartje van Truis. En Truis haar kwartje verschrikt er natuurlijk. En die zei uit, amai, wat gebeurt er bij Anno? Jongens, het was heel wat zelfs. Nee. Ik kreeg nooit niks te eten, nooit niet. Hè. Dat is altijd een bras als het nodig is voor het eten. Hè. Oeh, dat trouwens record is ook niet geen probleem bij het aanschrijven. We willen meer dan 30 genoeg. Maar dat kleine kwartel dat vroeg, zeg, mag u eens een keer mij komen? Hoe gaat het hier verder gaan? Was dat een ander? Ik kom bij de Rosse Katin verkeren op de Rote Met van Tuinen. Maar wel zal dat kleine kwartel schoot, als je het vermixen, kom mij. Dus oké, dit weer weg. Maar dan komen ze, de luifste wordt afgegooid. En als tot die Rosse Katin, juist op een bloembak, te zitten en ik let juist naar de luifste stierweg. Och, godverdikke zout, hè. Bij twee, maar niet bij mij, hè. Dat zei de geel van u. Die springt aan Bloembak af en die vertrekt crossen rond de grote Met. Dat grote kwartier van Truis zei tegen Rosse Katien vertrekken en hij zei uit, voilà, niet bij mij, hè. Hé, hey, Rosseke, die had er achter. Dat kleine kwartier zei tegen Rosse, dat grote vertrekken, die had ook achter. Maar de Rosse Katien, hé, hey, die is nog een beetje verzeik zo, hè. En die loopt door één keer rond de grote Met, twee keer, vijf keer, tien keer, vijftien keer. Ja, maar dat klaar kwartje wordt natuurlijk serieus moe. En in één keer daar de Bloembak vol per totaal doorlaat. Maar dat Rosse kwartje van Truis, daar ben ik niet van de poof. Daar rolt het maar achter. 20 keer, 30 keer, 35 keer. En in één keer zei hij dat klaar kwartje door naar de Bloembak laaien. En dan zei hij, oh, wel ja, snot nieuwske, al gedaan, al moe.
gehuurd zijn. Ik zal er één ronde mee verkeren, hè, zo. Wat anders gedaan, een mannetje, zo. Kom jong, we gaan direct open doen dat ding. We mogen eerst officieel afscheid nemen van onze kampioen Etienne Quinaar. En we zeggen al, Siska Plutaar. Allee, kom jong, we zullen mee zijn. Daar komt.